Ja, er komt een pop en daar is hij al. Het is heel apart, het is heel vreemd natuurlijk om emotioneel te staan. Dat beleef ik nooit weer. En daarom hebben we het uiteindelijk gediend. Het is een hele ludieke actie geweest. En nou ja, het is een peer West op u al hier. Omheen te gaan, vooral voor mij. En dan ik nog een hele uur eigenlijk op het spelen. Dat is prachtig. En nou ja, emotioneel hebben we een heel soort willen, beleven we daarom.